bord de la route, faudrait voir, faut qu'on y goûte des méandres au creux des reins. Tout ira bien. Le vent l'emportera. Ton message à la grande ours, la trajectoire de la course, l'instantané de velours. Même si Is Lionel nog altijd ziek? Malade. le vent Ja. l'emportera. Tout disparaîtra. Le vent nous portera. Hey. Wat wie stond aan? Nou, niks, gewoon chillen. En dan? Wat skip? Oh, kom maar. Wat? Oké. Hoe vies het bij is? Ja, leuke squadden. Leuke klas. Ja, leuke meisje. Ja. Hoe wist je Rijnskaan? Ik kwam bijna je pleeggezin. Hiervoor ben ik 8 jaar in Snits. Oh, maar ik bedoel... Oh, daarvoor? Guinea. Afrika? Het was eerst een kolonie van Frankrijk. En daarna kwamen er alle oorlogen tussen stammen. Ik ben van de voelbestand. Oké. Nou ja, heel. Daarom kon ik direct net. Hè? Ah, ja, ik snap het. En in Heid en Mem? Binnen die de bleun? Nou, alleen nog staande minderjarige vreemdelingen hadden we meer kans dat ze bleven maken. En deze pleeghouders ben oké. Kom eens del. Oké. Ja. Ja, ik ken wel. Nou, ik moet die kant uit. Dus, oké. Maar ik ken die wel een hoefstap brengen. Nee. Oké. Sorry. Tot maar op school. Ja. Doei.